gegeven moment, je moet wel een switch maken waar je zegt van ja, we gaan durven om misschien iets minder lead inflow op te kopen en Ja. iets meer te investeren hoger in de funnel. En Ja. misschien kan voor korte termijn pijn zorgen in je maandelijkse leadaantallen, maar als je het op de juiste manier doet, structureel, op een gegeven moment gaat het je geen leads kosten en het gaat wel je totale kosten drukken. Hallo en welkom bij de Hello Masters podcast van Hello Maas. Mijn naam is Louise Doorn, ik ben de founder en CEO van Hello Maas en samen met Frank Watching maken we deze podcast. Hallo, vandaag hebben we Richard Francis, die werkt bij Exact, een heel bekend softwarebedrijf in Delft, maar nu net als wij allemaal remote. En Richard werkt al meer dan 10 jaar bij Exact, heeft daar voor verschillende marketingleiders gewerkt, maar is zelf ook een van de marketingleiders in het bedrijf en namelijk verantwoordelijk voor strategie binnen de marketingfunctie bij Exact. En ja, ook wel leuk om vandaag even te praten over hoe is het om voor een CMO te werken of met een CMO te werken. Dus welkom Richard. Ja, goedemorgen. Wel leuk om erbij te zijn, dus ik heb er zin in. Ja, leuk dat je er bent. Hey, vertel eens een beetje over jouw achtergrond. Je werkt al een tijdje bij Exact, maar je bent van origine Brit, hoewel je dat bijna niet aan je accent kan horen. Maar vertel eens eventjes, waarom doe je wat je doet? Ja, dus inderdaad, bijna, nou, ik zag gisteren op LinkedIn toevallig 11 jaar werkzaam bij Exact inmiddels. En ja, meerdere functies daar bekleed. Maar ja, oorspronkelijk, ik kom uit Engeland natuurlijk, dat hoor je wel, denk ik. Ik heb psychologie gestudeerd, bachelor. En de eerste baan was bij Reuters. Ik dacht op een gegeven moment van, ja, ga even mijn backpack inpakken en ga even reizen en kijken wat er gebeurt. En ja, dat duurt uiteindelijk 5 jaar. Dus ik heb wel best lang gewoon een beetje niks gedaan. tussen de 22, 27, zeg maar. Dus wel verschillende skiles gegeven en in barren gewerkt en was een beetje aan het zoeken. Ik heb een jaar in China gewoond en Engels les daar gegeven. Ik heb mijn vrouw is ontmoet tijdens het reizen en op een gegeven moment kwamen we terug naar Nederland. En dan wist ik nog steeds niet zo goed wat ik wilde doen, maar ik viel terug een beetje in de communicatiehoek, omdat ja, schrijven was een beetje my trade. Dus ik ging op zoek naar een bedrijf waar ik Engels copy kon schrijven. Dus en Exact was de eerste toevallig die ik tegenkwam. Die waren op zoek naar iemand die kon helpen met het inrichten van het nieuwe helpsysteem van Exact Online toen. Nou, dat is een wat groter product inmiddels geworden, maar 11 jaar geleden was het wel een beetje in de beginfase. Dus daar heb ik 2 jaar gewerkt. Ik kwam binnen, ik zei ja, ik word niet heel warm van deze functie, maar ja, als je zegt van als ik 2 jaar doe, dan geef je een commitment, maar dan helpt mij om iets anders te gaan doen binnen het bedrijf. Nou, Exact waren daar heel open voor, die zeiden van ja, prima. Dus heb ik gedaan 2 jaar. Ja, bij interne communicatie gewerkt voor de internationale afdeling. Daar kon ik ook goed mijn Engels kwijt. En dan ben ik richting marketing gegaan voor het eerst. Toen heb ik de strategy and operations rol. Dus veel verschillende dingen gezien. Bijna alle hoeken van het bedrijf gezien de laatste 10, 11 jaar. Yeah. Veel geleerd, met veel verschillende mensen gewerkt. En ja, veel plezier gehad en dat heb ik nog. Ja, super. Ja, dus we gaan vandaag ook wat meer de diepte in B2C of B2B marketing. Hè, want jullie Exact bestaat al sinds 1984. Dat is al een langlopend bedrijf. Volgens mij hebben jullie iets meer dan 400.000 klanten. Wat voornamelijk MKB en accountants zijn, toch? Ja, zeker. Dus ja. Exact is, ja, wat je zei, gewoon midden jaren 80 opgericht. Wij waren echt een start-up voordat start-ups cool waren, zeg maar. Mm-hmm. Echt die de IT-studenten in een garage die software in elkaar timmert. Dat is echt super cool. Yeah. Maar ja, inmiddels meer dan half miljoen bedrijven werken met software van Exact. Dus primair in Nederland, MKB, accountancy sector. Maar we groeien hard en de ambitie is er nog om verder door te gaan. Dus, yeah. Helder, helder. Hey, en jullie werken, nou ja, hoofdkantoor natuurlijk hier vanuit Nederland. Jullie opereren ook in andere landen. Kun je daar even kort iets over vertellen? Ja, in het verleden was Exact echt een van de eerste soort multinational softwarebedrijven van Nederland. Een van de productlijnen toen, Exact Globe, was echt ingericht als een internationaal ERP suite. Mm-hmm. Dus we hadden echt heel veel klanten over meerdere landen die allemaal aan hetzelfde software konden werken. Ja. Op een gegeven moment hadden we een stuk of 40 landen, denk ik, waar we boots on the ground hadden. Maar
weer strategische veranderingen over de laatste 10 jaar is dat langzaam maar zeker een beetje teruggedraaid. Hebben we nog kantoren in 10, 11 landen op dit moment. Maar de focus is echt volledig gericht nu. Nou, niet volledig, maar primair gericht op de Benelux, Nederland en België. Helder, helder. Hey, je zei dus net van je werkt bijna 11 jaar bij Exact. Dit is best wel ongebruikelijk voor mensen die, vooral als je aan het begin van je carrière eerst gaat werken en dan daar zo lang blijft. Wat is de magic sauce bij Exact voor jou? Ja, nou, het is wel. Het is wel een interessante vraag, denk ik. Ik hoor net bij de millennials, bij sommige definities. Ik kom uit 1980. Toen ik begon in mijn carrière, iedereen had het over al toen. Van ja, verwacht niet dat je te lang ergens moet blijven. Doe een jaar of twee. Doe wat dingen in je rugzak. En dan ga op zoek naar een nieuwe uitdaging. Je hoeft niet te blijven, bla bla bla. Maar wat ik ook geleerd heb, is als je een omgeving kan vinden waar je op je gemak voelt. En waar de kansen liggen om gewoon te doorontwikkelen, dan kan je echt beter blijven, is mijn mening. Omdat hoe meer je de diepte ingaat in de inhoud van het bedrijf, van de mensen die daar werken, van de productportfolio, van de markt, van de klanten, ja, hoe makkelijk het is voor jou om waarde toe te voegen in het bedrijf. Dus je moet wel een balans vinden tussen gewoon stil worden en een beetje de interesse verliezen. Maar als je het nog boeiend vindt en er is nog de kans om gewoon verandering te zoeken binnen het bedrijf, is gewoon echt fantastisch als je daar ergens kan blijven. En Exact vind ik een van de echt de beste aspecten van ons bedrijf. Er is altijd dat ruimte. Weet je, ja, je kan niet elke 5 minuten iets anders kiezen om te doen. Dus dat werkt niet. Maar je mag echt komen met een plan om te zeggen van ja, dit is mijn visie, dit is wat ik interessant vind. Dit zie ik als mogelijke stappen voor mij in de toekomst. En kunnen we een plan uitwerken, zodat dat ik daar kan komen. En daar zijn echt mensen open voor. Ze geloven ook dat het belangrijk is dat men ontwikkelen binnen het bedrijf. En echt tot een punt komen waar ze serieuze waarde kunnen toevoegen. En dat is moeilijk als iedereen een jaar of twee binnenkomt en dan weggaat. En de nieuwe mensen onboorden. Kost heel veel geld, is inefficiënt. Dus ja, ik ben echt trots op ons bedrijf wat dat betreft, hoe we dat aanpakken. Ja, helder. Ik wil even wat rapid fire vragen doen, om je nog even iets beter te leren kennen. Wat is, en dat kan je persoonlijk of zakelijk beantwoorden, maar het is misschien goed dat je dat eventjes aangeeft. Wat is je favoriete social media kanaal? Telt WhatsApp mee of niet? I guess so, yeah. Ja, je ziet het soms bij de social kanalen en soms niet. En natuurlijk is het onderdeel van Facebook. Maar als het wel meetelt, zeker WhatsApp. Daar ben ik echt een grote fan van, ja. En dat is privé, neem ik aan, of ook zakelijk? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ja, wat ook leuk bij Exact is, ja, je hebt op een gegeven moment, als je daar lang bent, en een hele grote groep mensen ook lang bent, dan heb je steeds meer vrienden dan collega's op een gegeven moment. Dus we hebben gewoon veel sociaal om met elkaar. Dus ja, veel leuke appgroups die het ook wat gezelliger maken, gewoon ook tijdens de werkweek. Dus dat is een hele mooie manier om gewoon elkaar een beetje op de hoogte te brengen van wat je aan het doen bent. Maar stomme grapjes tussendoor ook zo gezellig. Ja, helder. En wat is je favoriete marketingkanaal? TV, denk ik. Ja? Wauw, ja. Waarom? Je bent best wel digital first. Ik moet zeggen, dit is echt top of mind bij mij op dit moment. We zijn voor het eerst in heel lang weer op de televisie, als Exact. We hebben gewoon een campagne belopen in februari. Las deze week de marketingtribune, had gewoon een review gedaan. Vond het wel een mooie reclame. Dus kudos naar mijn collega's op de marketingafdeling die dat allemaal intern hadden bedacht. Gewoon gescript en ontwikkeld, designed. Dus echt heel leuk. Dat peers dat ook goed werk vonden. Maar het is, televisie is echt een hele bijzondere medium. Zeker in deze tijd, waar je denkt van hoeveel mensen stappen weg van lineair en richting de on-demand, de Netflixes en de Amazons van deze wereld. Ja. Hoe kan je alsnog zorgen dat je de attention van mensen pakt? Mm-hmm. Als je een hele dure tijdslot van een paar seconden gaat inkopen, hoe kun je zorgen dat dat waarde voor het bedrijf toevoegt? En dat het echt een mooie toevoeging doet aan de top van je funnel. Dus het is nog steeds een hele mooie manier om brede brand awareness te ontwikkelen voor je merk. Dus ik vind het een hele boeiende. Heb je dat nodig? Want jullie zijn al zo lang bezig, zo bekend. Je hebt al meer dan 500.000 klanten. Heb je dat nog nodig als Exact? Ja, inderdaad. Exact is wel heel erg bekend, denk ik. Maar een van onze uitdagingen is, we blijven een beetje in dat boekhoudclub van Delft hoek zitten. En natuurlijk, Exact is inmiddels veel meer dan dat. Onze Exact Online accounting platform is nog steeds de kern van
de belangrijkste onderdeel van ons portfolio, zeg maar. Maar inmiddels hebben we veel meer aan te bieden. En onze uitdaging is niet zozeer dat men weet dat de exact software maakt, maar dat wij meer dan alleen financiële software hebben. En de campagne die we net gedraaid hebben is veel meer gefocust op niet alleen finance per se, maar dat over alle takken van je bedrijf, dat je cijfers op orde zijn, dat je snapt hoe je supply chain in elkaar zit, of hoe je mee omgaat met je klanten, of natuurlijk hoe de finances ook in elkaar zitten. Als je dat onder controle hebt, dat is hoe je echt wendbaar kan zijn en tegen de uitdagingen aan kunnen gaan die wel ondernemers hebben op dit moment. Ja, dus helder. Nou, lijkt me leuk om daar zo nog eventjes wat dieper op in te gaan. Want jullie hebben natuurlijk een heel bijzonder blik in het MKB en er gebeurt natuurlijk enorm veel nu. Ook best wel veel pijn zit daar nu in corona. Dus laten we daar straks nog even wat dieper op induiken. Maar interessant inderdaad dat jullie ervoor kiezen om je breinposities. Dus als ik het goed begrijp, heel erg. Jullie staan bekend om accounting software, maar jullie doen veel meer en willen ook breder gepercipieerd worden. Dus daardoor zit je tv in. Interessant. Ja. En natuurlijk, we doen niet het hele jaar door. Hè. Het schommelt ook qua prijs en wanneer het wel of niet interessant is om dat toe te voegen in de mix. Ja. Maar over de laatste periode was het wel, hebben we besloten om dat wel toe te voegen. En het, ja, ja. De kunst is nu om goed te meten en te analyseren gewoon wat voor impact dat heeft gehad. Ja, ik las nog net wel dat tv-bestedingen in Q4 met 10% gedaald waren. Dus wellicht kun je het ook als een voordeel zien dat misschien het inkopen van zendtijd goedkoper is nu. Ja, precies. Supply and demand natuurlijk. Dus, ja, interessant. Hey, en als laatste rapid fire question. Wat is je favoriete marketing tool? Iets waar ik veel mee bezig ben op dit moment is Google Data Studio. Dat vind ik echt heel mooi. Dus daar ben ik bezig met een club van onze online marketeers en data analisten om gewoon mooie dashboarding op te zetten. We proberen echt een hele diverse schaal aan marketing metrics bij elkaar te brengen. Dat je een beetje kan maken vanuit de marketing geek hoek, zeg maar, naar de bredere executive directie blik. Dat we ook een verhaal kunnen bouwen waarbij marketing iets aan hebben, maar ook de leidinggevende van onze organisatie ook snappen waar we mee bezig zijn. Dus ik denk dat is een van de onderdelen van veel bedrijven, denk ik, waar het soms wat minder goed gaat. De marketing het lastig hebben om gewoon goed uit te leggen waar de centjes naartoe gaan en waarom het zo belangrijk is dat ze doen wat ze doen. Weet je, de bekende uitspraak over I waste half my marketing budget, I just don't know which half. Ja, ik heb het een beetje mijn missie gemaakt om gewoon weg daarvan te gaan en om te zeggen, nou, dat accepteren we niet meer. We willen echt beter snappen wat we aan het doen zijn en wat het oplevert en waar we op de knopjes moeten twiddelen om gewoon nog meer uit onze geld te halen. Ja, en helder. Google Data Studio is echt een mooie tool. Ja, dus dan probeer je, zeg maar, de attributie van door de hele funnel, zeg maar, te meten en bij elkaar. Absoluut, ja. Ja. Hey, en hoe ga je tv er dan in ophangen? Ja, dat is een interessante. Dus we zijn bezig met een model waar we proberen om over langere perioden de ontwikkelingen over verschillende kanalen terug te koppelen aan organic performance. Dus organic kan je gewoon op meerdere manieren gewoon analyseren. Web, je hebt branded search impressions, je hebt verkeer naar de website. Wat is dan de reis door de website heen van de mensen die komen kijken. Dus we proberen echt een band te leggen. Dus wanneer maken we de investeringen in offline en zien we dat terug gebeuren in interesse rondom de brand online. En weten we dat door te trekken richting de onderkant van de funnel. Dus daar zijn we nu mee bezig. En televisie is natuurlijk heel moeilijk. Maar wat interessant is om te zien, is dat het heeft een duidelijk effect. Short term, maar ook langere termijn. Dat is in ieder geval wat we hopen. Je ziet natuurlijk peaks in activiteit en brand interest. Echt in de periode waar het gewoon live is. Maar dat in de periode daarna, nadat de piek weg is, dat je ziet een wat een langzame, maar wel significante stijging in andere metrics die laten zien dat de markt meer actief is rondom je merk. Hallo, Louise hier. Hello Masters wordt mede mogelijk gemaakt door Hello Maas. Recent hebben we onze nieuwe tool gelanceerd, de Hello Maas Playbook. Vul je marketingdoelstellingen in en ons algoritme bouwt jouw persoonlijke marketing playbook. Je krijgt direct toegang tot geen gedoe marketing en het beste van alles, het is gratis en vrijblijvend. Dus ga naar hellomaas.com/playbook en creëer jouw playbook vandaag.
Ja, interessant. Hey, Richard, wat is de rol precies van marketing binnen Exact? Want jij hebt ook nog een tijdje een beetje op het snijvlak van marketing en sales of business development gewerkt. Vertel eens eventjes, hoe hangt marketing in jullie directie? Hoe ziet jullie marketingorganisatie eruit? Ja, marketing is vertegenwoordigd in de executive committee. Dus we hebben CMO, dat is mijn baas. En Exact is wel echt bijzonder qua hoe wij de investeringsprofiel hebben in het bedrijf, vind ik in ieder geval. In de zin van wij investeren echt fors in mensen op marketinggebied. Dus in plaats van veel marketingbudget en dan misschien veel dingen besteden, veel bureaus werken, veel adviesclubs. We hebben echt een groot en mooi vind ik marketingafdeling in huis. En daar proberen we bijna de hele spectrum van marketingactiviteiten af te dekken binnen het bedrijf. Dus we hebben alles van campaign teams, we hebben concepting, designwerk, website specialisten, we hebben hele marketing automation en tech stack club die bezig zijn. We hebben lead developers en telemarketeers in huis. We hebben een hele events team. We hebben brand specialisten. Dus wij zijn echt in staat om bijna alles zelf te doen. En dat is, ja, uniek is een groot woord, maar wij zijn wel apart daarin. En ik vind dat ook, je ziet de vruchten daarvan, als je kijkt op groot niveau, relatief gezien wat voor proportie van de omzet wij investeren in marketing. Dat laat zien dat het echt rendabel is om echt in mensen te investeren. En in kennis en skills opbouwen intern. Dus het totale marketingbudget, inclusief overhead. Ja. Ja, ik vind dat wij het wel heel netjes doen. Dus het grootste deel van jullie marketingbudget gaat gewoon eigenlijk op aan de in-house employees. En daarnaast heb je gewoon je paid media en je campagnebudget. Ja. Wat jullie dan out of pocket, maar ook zelf allemaal produceren. Of laat je dat ook nog, heb je daar nog externe hulp bij? Natuurlijk, wij dan binnen de marketingorganisatie, natuurlijk, ik had het over de 500.000 bedrijven die gebruik van Exact software maken. We hebben heel erg een gedeelde focus over new business, natuurlijk. Je moet gewoon blijven binnenkomen, maar ook we investeren echt fors in onze klantenbase. Dus customer marketing activiteiten hebben gewoon, die zitten echt hoog op het lijstje bij ons. Dus qua events, ik denk in ieder geval binnen de IT-industrie, Exact Live is echt een begrip nu. Weet je, dat wij weten 6.000 mensen bij elkaar te brengen voor een dag. Ja, vorig jaar niet digitaal natuurlijk, maar de laatste 8-9 jaar hebben we gewoon de jaarbeurs of Ahoy vol gepropt met accountants en resellers en klanten en de hele ecosystem van Exact. Dus dat is natuurlijk een hele grote undertaking, maar dat regelen wij wel in-house met ons events team. Wij draaien demo dagen, we hebben een hele complete en complexe campagne planning waarbij we de verbeteringen en de add-ons en de nieuwe dingen die we hebben gedaan in de producten zelf, dat we dat naar de klanten toe brengen. Dus dat is ook enorm belangrijk. Wij draaien een release programma 4 keer per jaar of 3 keer per jaar soms, waar we laten zien wat zijn de investeringen in de portfolio waar de klanten van plezier gaan hebben in de komende periode. Ook een hele grote undertaking. Dus dat is één groep activiteiten die vraagt veel tijd en energie. En aan de andere kant, we hebben twee teams die alleen maar bezig zijn met lead generatie. Dus die werken, dat zijn online performance specialisten, maar ook content specialisten. Die kunnen campagnes bedenken, creëren, loslaten, managen, analyseren. En zorgen dat over zowel de organic als de paid kanalen genoeg lead binnenkomen. Voor de lead development team. Die dan pakken ze op, warmen ze op, ontwikkelen ze verder en geven ze door naar onze vrienden in sales. Ja. En daarnaast hebben we ook een brandafdeling die bezig is met de televisie en de radio. En de concepten en wat hoger in de funnel. Om te zorgen dat de lead generation teams worden dan ook gevoed door verhoogde awareness en interesse in de markt. En als je dan terug zou brengen naar One Metric That Matters, is dat dan MQL's voor jullie als marketeers? Nou, natuurlijk, wat heel erg belangrijk is dat de pipeline wordt gevuld. Daar doen we het voor. Maar als je het aan mij vraagt, ik weet niet of onze CCO het daarmee eens is, maar ik vind organic performance echt waar het om gaat. Dus natuurlijk, hoe meer mensen je naar je toe kan brengen die echt actief oriënteren rond je brand, dat heeft echt een significante impact op je total CPL. Ja. Dus de meer mensen die je kan enthousiaseren over je brand, over je brand story en naar ze toe komen, en hoe meer je kan zien dat organic share ontwikkelt. Je gaat altijd
page leads moeten binnenhaken. Dat is onderdeel van het spel. Ja. Maar het is je organic share die voor mij bepaalt hoe succesvol je bent als marketingorganisatie. Ja, helder. Hey, we hebben heel vaak B2C bedrijven bij de Hello Masters podcast. Maar B2B marketing is natuurlijk een soort van ander trucje. Daar ben jij na 11 jaar bij Exacte heel ervaren in. Kun jij even kort en bondig 2 of 3 B2B SaaS strategieën uitleggen? Ik denk misschien het allerbelangrijkste is, ga niet alleen maar hunten onder in de funnel. Wees bereid om gewoon te investeren door de hele funnel. Dus precies de discussie waar we het net over hadden van, oké, hoe kan je dan echt tonen dat je brand investments helpen en dat het niet weggegooid geld is en dat het echt nodig is om te zorgen dat je genoeg leads binnenkrijgt. Ja. Je kan heel makkelijk in een patroon vallen waarbij je alleen maar via performance alle leads opkopen wat te vinden zijn in de markt. Nou, natuurlijk, daar kom je er wel. Maar overal, dat is niet het meest efficiënt manier om je marketingbudget uit te geven. En op een gegeven moment, je moet wel een switch maken waar je zegt van, ja, we gaan durven om misschien iets minder lead inflow op te kopen. En iets meer te investeren hoger in de funnel. En misschien kan voor korte termijn pijn zorgen in je maandelijkse lead aantallen. Maar als je het op de juiste manier doet, structureel, op een gegeven moment gaat het je geen leads kosten. En het gaat wel je totale kosten drukken. Ja. Dus durf te investeren in content. Zorg dat je gewoon een goed verhaallijn hebt over wie je bent. Waarom je er bent voor de klanten. Wat ze van jou kunnen verwachten. Hoe je de markt aankijkt. Hoe je concurrenten aankijkt. Weet je dat je dat verhaal hebt. Dat men een gevoel hebben van wie je bent en wat je te bieden hebt. En dat ze dat aantrekkingskracht staat. Dus dat is uiteindelijk wat je nodig hebt om je total marketing spend omlaag te krijgen. En is het dan storytelling of is het dan productontwikkeling? Als je... Ja, dat is natuurlijk vooral voor startups heel belangrijk dat je gewoon een product hebt wat onderscheidend is. En dat is vaak de reden waarom je tractie hebt. En jullie hebben natuurlijk al een product wat al jarenlang bestaat. En je hebt ook wel concurrenten die van links en rechts komen die veel jonger zijn en wellicht sneller productontwikkeling kunnen doen. Hoe belangrijk is het product, zeg maar, in jullie marketingmix? Nou, product is wel heel erg belangrijk. Voor ons in ieder geval. En met name omdat als je het vrij plat kijkt, business software, zeker accounting software, is wel een commodity markt. Er zijn zoveel spelers die ongeveer dezelfde ding doen. Weet je, boekhouding is boekhouding. Dus als iedereen ongeveer hetzelfde ding aanbiedt, dan kies je voor het goedkoopste. Dat is hoe commodity markets werken. Dus voor ons is heel erg belangrijk om uit te leggen waarom eigenlijk wij niet in een commodity market spelen en waarom als je voor Exact kiest, dan geef je geld uit aan iets, die biedt een niveau van waarde aan dat de anderen niet kunnen aanbieden. Ja, en dus het gaat over het vertalen. Hoe belangrijk is daar community in? Hè? Want jullie hebben natuurlijk 500.000 gebruikers, echt veel, en blijft consistent groeien. Jullie organiseren altijd zo'n heel mooi event, Exact Live, waar ook veel geïnvesteerd wordt in goede sprekers, goede entertainment. Volgens mij ben jij ook de master of ceremony bij die events. Ja, Max Verstappen was natuurlijk een belangrijke en aantrekkelijk iemand om daar ook te hebben, omdat jullie die jarenlang gesponsord hebben. Vertel eens even over de rol van, ik heb eigenlijk 2 vragen, even de rol van community en dan bijvoorbeeld door events. En daarnaast een vraag van, hoe kun je zeg maar retentie- en referral-programma's opzetten met zo'n grote groep van loyale klanten? Ja, ik denk community is enorm belangrijk. Dat is wat je nodig hebt om weg van de commodity positionering te gaan. Dus als je zegt van, oké, wij hebben een product, het doet ongeveer wat alle andere producten in de markt doen, dan moet je kunnen bewijzen dat het eigenlijk waarde creëert voor je klanten op een andere manier dan hoe de concurrenten dat doen. En ja, we kunnen allemaal roepen, à la WC-eend, die van ons is beter, je moet gewoon kopen. Maar dat is niet heel geloofwaardig wat mij betreft. We kunnen feitelijk uitleggen wat je van ons kan verwachten in onze dienstverlening en van onze producten. Maar het is op het moment dat die accountants of de MKB'ers die onze software gebruiken bereid zijn om hun verhaal te vertellen. Van oké, ik heb gekozen voor Exact. En daarom, en dit is waarom ik nu bij Exact blijf. Omdat dit is wat ze voor mij betekenen als ondernemer of als accountant. En natuurlijk het feit dat je iedereen bij elkaar kan brengen voor een dag. Hopelijk weer eind dit jaar of misschien begin volgend jaar kunnen we dat nog een keer doen. Face-to-face. Digitale events zijn leuk. Maar ik denk dat men ook behoefte hebben aan elkaar... even zien, even snuffelen.
Dus nou, dat je dat ecosysteem bij elkaar kan brengen voor een dag. En dat men de kans hebben om met elkaar te praten over ervaringen. Om echt te zien hoe zij bepaalde dingen doen. Ondernemers die vinden het heel fijn om met elkaar in gesprek te gaan over hoe het zit met het bedrijf. En hoe zij dingen georganiseerd hebben. En hoe zit het met je proces van dit of dat. En hoe pak je dit op. En dat is een enorm belangrijk onderdeel van onze storytelling. Dat wij zorgen dat verhaal vanuit de markt verrijkt onze meer statische omschrijvingen van hoe de producten zelf werken. Dat moet je wel doen, maar dat geeft de kleur. Ja, inderdaad. Hey, en we gaan ook nog even over CMO's praten. Hè? Want er zijn een aantal, je zei net van jullie hebben voor het eerst volgens mij, van nu een tweede keer, echt een Chief Marketing Officer, toch? Bij Exact? Ja, dus John Dillon is onze Marketing Chief. Ja, hij is de eerste CMO. Dus we hebben wel marketingdirecteuren gehad in het verleden. Het bedrijf was iets anders ingericht. Dus we hadden business units en de business units hadden eigen management teams. En daar waren marketingdirecteuren onderdeel van. Dus marketing is altijd, heeft hoog gezeten in het bedrijf. Maar dit was de eerste CMO appointment. Hoe regel jij je marketingoperatie? Bouw je een volledig in-house team? Of huur je één of meerdere marketing agencies? Wij bij HelloMaas hebben een nieuwe optie gelanceerd, het HelloMaas Flex Team. Direct toegang tot marketing freelancers die meedenken en doen wanneer jij dat nodig hebt. Wij regelen jouw Flex Team uit onze pool van 400 top marketing experts. Ga naar hellomaas.com/flexteam en bouw je Flex Team. Ja. Helder. Hey, en wat vind jij, het is interessant dat je natuurlijk in twee verschillende operating models hebt gewerkt. Wat is volgens jou echt de primaire rol van een Chief Marketing Officer? Ja, nou, hij heeft veel op zijn bord volgens mij. Aan de ene hand natuurlijk leiding geven aan de hele marketingclub is heel erg belangrijk. En wat daarin, weet je, marketing is echt een spelletje van specialisten geworden. Dus hij heeft een hele grote team met heel veel mensen die expert zijn op verschillende gebieden. Ja. Dus hij moet een structuur creëren daar waar hij controle heeft en overzicht. Ja. Maar dat iedereen de ruimte heeft om lekker zijn ding te doen. Dus hij kan niet expert zijn in alles van Google Display Marketing tot events organiseren. Dus dat heeft hij ook niet de behoefte om dat te hebben of dat te doen. Dus het is gewoon de structuur creëren waarbij iedereen de ruimte heeft om gewoon waarde te creëren en hun ding te doen. Ja. Maar tegelijkertijd dat hij nog een oog kan houden op, ja, wat zijn de core metrics? Leveren we zoals we zouden moeten leveren? Gaat de customer base ontwikkeling goed? Komen er genoeg leads binnen? Hoe is de brand? Ja, dus dat is complex. Maar dan tegelijkertijd, dan moet hij gewoon ook een hele sterke relatie hebben met chef van de commercial organization, onze CCO. Dus die moet samen optrekken om, oké, hoe komen we uit? Het is de behoefte qua omzet. We hebben het budget van de CFO. Hoe gaan we de marketing inrichten dat sales genoeg hebben? Ja. En natuurlijk de klassieke spanning tussen marketing en sales van, sales are lazy, marketing deliver rubbish leads. Weet je, dat moet niet ontstaan. Er moet gewoon een gezonde spanning zijn, maar respect en een geloof dat het samen gedaan wordt en dat iedereen gewoon een gelijkwaardige contributie aanlevert. Het is ook de verantwoordelijkheid van de CMO om te zorgen dat daar relatie goed in staat blijft. Ja, helder. We hebben heel veel gehoord over Exact, over jou. Ik vind het ook altijd wel leuk om nog even met twee vragen te eindigen. We hebben een soort van Hello Book Club en dan hoef je niet te verzieken over het een boek te zijn. Maar ik vind het leuk om eventjes van jou te horen wat je inspireert. Hè? Want uiteindelijk marketing is een vak bij uitstek voor mensen die curious zijn. Die vaak toch nieuwe dingen willen ontdekken. Dus welk boek of podcast of Netflix show heb jij recentelijk gelezen, gehoord of gezien die je zou aanbevelen aan de luisteraars? Nou, ik denk als je het over een business boek hebt, wat ik met mijn team vorig jaar heb gedaan. Ik heb ze allemaal de Lean Startup gekocht en gezegd van neem hem gewoon mee op zomervakantie. Sorry dat je een beetje thuiswerk krijgt, maar lees dit, het ga je echt helpen. En ik vind dat het is niet een heel makkelijk boek om te lezen, maar als je de moeite neemt om het te doen,
het geeft je wel een andere manier van denken over hoe marketing zou georganiseerd kunnen worden. Dus de kern van dat boek gaat over gewoon ondernemerschap. En dat is wat ik vind dat de marketingafdeling moet hebben tegenwoordig. Bereid zijn om gewoon te proberen, te testen, te falen en niet met de gewicht van dat misgelukte poging rondlopen, maar zeggen van oké, dat was wat het was en we gaan door. En wat hebben we geleerd? En dat je blijft een beetje cadens van proberen, maar wel snelheid. Dat is waar het om gaat. Weet je, dingen veranderen zo snel nu. De marketingafdeling moet wel bereid zijn om te zeggen van oké, we gaan niet te lang hangen in allemaal ingewikkelde plannen die wij gewoon maanden met elkaar hebben gewoon in een PowerPoint geplakt. Maar we gaan zien wat we zien en we gaan even proberen en we kijken hoe het gaat. En we moeten altijd de core metrics in de gaten houden. We moeten altijd weten wat de resultaten zijn, wat de impact is van wat we aan het doen zijn. Maar we moeten gewoon bereid zijn om gewoon snel te handelen, om wendbaar te zijn, om flexibel te blijven. En dat vind ik wel een mooi boek om als een soort introductie tot dat onderwerp, als men niet contact hebben gehad met Agile als concept. Ja, helder. Hey, en wat als laatste vraag, wat is het beste advies voor je carrière wat je hebt gekregen? Want je bent je twinties zeg maar veel gereisd. Ik trouwens ook, alleen niet zo lang als jij, maar ik vind dat ook echt als je in twinties bent, is het belangrijk om tijd te nemen om jezelf in de wereld te ontdekken. Dat heb jij zeker met heel veel enthousiasme gedaan. Maar, ja, misschien iets te veel, maar. Nou, ja, dat is aan jou natuurlijk. Maar als je zeg maar mensen die jong in je team zitten bijvoorbeeld, wat voor advies zou je hun geven om om gewoon een succesvolle loopbaan te creëren voor hunzelf? Ja, het is. Ik denk, het heeft wel te maken met waar men uiteindelijk naartoe willen. Ik denk iedereen die de ambitie heeft om. Je hebt mensen die echt in een vak willen verder specialiseren en die willen gewoon dé autoriteit zijn op een bepaald gebied. Prima, dan gaan we vol gas in en lees alles wat je kan vinden en daag jezelf uit om te kijken hoe andere mensen het doen. Prima. Ik denk voor de mensen die ambitie hebben, die willen groeien misschien iets meer richting management en leiderschap in het bedrijf en een iets bredere blik. Het beste advies wat ik heb gehad is gewoon zorg dat je weet de taal van sales te spreken. Dus ga op pad met sales, maak vrienden met sales, ga even kijken wat ze doen met de leads. En als ze het niet goed vinden, ja, waarom vinden ze het niet goed? En zorg dat je daar gewoon een relatie mee hebt, dat je kan aan tafel zitten met sales en gewoon op dezelfde manier over onderwerpen praten en elkaar goed begrijpen. Dus in bedrijven waar sales en marketing niet goed op pad of niet samen door en doorheen kunnen, daar gaat het mis. Omdat die moeten allebei heel veel van elkaar kunnen leren. Zeker in de B2B-omgeving. Het moet samen gedaan worden, dus stop de tijd in. Ja, goed advies. Ja, we hebben ook veel CMO's recentelijk gehad die ook in B2B, B2C, maar vooral ook in meer online en e-commerce omgevingen leiding geven. En die, ja, je ziet echt een hele snelle trend dat de rol van de CMO gewoon vaak ook een combinatie is met CCO. En dat je vooral die hele keten, zeg maar, zelfs soms tot productmarketing erbij, dat je gewoon ziet dat die rol veel strategischer gaat worden. En dat het uiteindelijk wel gaat om metrics te kunnen laten zien door de hele funnel heen. Een mooi verhaal ook van jou, Richard. Leuk om te horen, gewoon vanuit de praktijk ook, hoe je allerlei dingen samenbrengt. En ook dat je toch ondanks een heel enerverend landschap ervoor gekozen hebt om trouw te blijven bij het bedrijf waar je carrière mooi op kunt groeien. Dus dankjewel voor al je insights en openheid. Nou, graag gedaan.